Wij zullen die sleert helemaal om er even bij te komen. Maar dat hindert niet, als je daar even. Het is een soort survivaltocht. Ja. Ja, oké. Nou, laten we beginnen. Nou, dobben. De poort omheen, joh. Ja, rustig hoor. Want ik zeg, we ben geen 8 meer. Nou, mag je hier vast houden, direct. Oh, op mijn klompjes. Ja. Dit pot niet hier staan, joh. Mooi. Ik moet hier net op een bulg, Ulke. Nee, dat maar niet. Nou, hup. Ja? Ja. Dan kunnen we wel terug een hekken, hè? Ja, we gaan ook daar dadelijk door die hekken rennen en dat komt allemaal wel goed. Valt het mij toch dat je nog niks deed bij lijkt, niks. Maar ja, hier mag ik ook weer heen om het iepen te houden, zoals dat wel Ulke. Ja, straaien maar wat voer op een kant al. Die zitten allemaal in, hè? Ja, je zit mooi proteïnen in. Ze zijn in topconditie, hè, daar in de boel. Dus dat valt dan wel wat aan. Meer goed naar de meer last van. Waarom toch jou dit dan? Nou ja, dat zit wij dus ook wat aan te vregen. Het is vaak ook een kwestie van. De mensen die lid binnen van de vogel was, vregen dan waarom voor je hem dan net. Ja, na een week dikke winter, 14 dagen, ja, daar hoor je absoluut net voor je. Dat had totaal geen nut, want de beesten naar zoveel vetreserves, dan kunnen ze nou wel 14 dagen op daar maken. Kwartling hebben we de koelkactie gehad. Ja. Dan gaan we mooi koeken bij het warm langs. Iedereen keep het gaat koeken. Ja, dat En is. daar hadden we wat geld van hoor. En nou ja, en dat kunnen we dan ook besteden onder andere voor dit soort werk. Ja. Oh. Wij ondersteunen de vogelwereld zo goed als ik weet dat het kan. Nee, want ja, had we nou helemaal niks aan doen. En de meesten nu het warp joggen dat en lezen ze haast ze krijgen 4 jaar daarheen. Nou, dan mag je jaren wat Dan krijg je wel commentaar. Boe, Ja. boe. Dus daar denken we wel wat om. Wij zijn wel gevoelig voor het mensdom, laat me het zo zeggen. Wij weten dat de natuur oorzien aan de steekt. De sterkste blauwe oer. Maar voor het mensdom voor we nou. Zo mag het bekend. Moet je nog maar wat heen. Moest misschien nog maar een beetje meer het vergelijk neer. Dennis, hast geen koude handen? Nee, ik ga geen koude hand, ja? Valt reuze mij. Hoe kan dat? Het is toch hartstikke koud, boeten? Ja, maar ik ga mijn handen even van tevoren even opwarmen in de handschoen. Ik ga nog wel lekker warm hand. Ik begin nog een beetje koud te winnen, maar ik kan wel wat haar. Wat heeft eigenlijk beet? Nou, het is een lint, dat moet daar trokken net worden, officiële opening. En nou, we zijn hier, mij komen alle locaties van het land, een beetje onderhanden. En we zullen even leuke dingen, even wat kaas, wat snerthaarwassen, wat drinken, misschien een koekje, een bakje koffie. En nou, zo. Ze is zelf ik even rieden? Ik ga het proberen, maar het lukt me net. Verkleren nou hier, dat is de talentdag van Ebenis. 3, 2, 1.
hartstikke goed. Ja. Dan hier is het Hilbert, hè? Kist al Hilbert van de Duimik? Ja, maar van Hilbert, je moet nog een rondje. Of Hilbert glijdt uit over een vogelpoepje. Waar ik ook heel vaak mee word geplaagd. Maar die koe ik heel goed rieden. Ja, die kon het inderdaad ook heel goed. Nou, dat is beter toch? Geen idee. Nou, liet de Sjen nog een keer. Dus goed. Jo, rieden jouw vriendinnen roen alsof is het een koningin, is ze dat ik? Ja, dat is het echt. Ja. Waarom dan? Omdat we hartstikke zo leuk vinden. Je bent heel verliefd op elkaar. We zijn heel veel verliefd op elkaar. Wat is dan het leukste aan hem? Hij kan heel goed dansen en zwemmen. Hij heeft ook meegedaan aan de zwemkampioenschappen. En eentje die viste net naast het net en die had zilver. Maar hij was het snelste en hij heeft goud gewonnen.